De kolonie in Frederiksoord leidt iets voor een deel in Weststellingwerf. Nou, stap je daar in de wraad van de kolonisten, doet ze 200 jaar nog in Jermoed lidden, in de achterbuurten van Amsterdam bijgelijks. Ja, hier kun je ruiken hoe het in 1818, 201 jaar geleden, rook in de sloppenwijken van de grote steden. En het is niet lekker. Nee, roekt het vies? Ik vind het behoorlijk vies ruiken. Het is een soort putlucht. Niet te veel van doen. Het sociale experiment in Frederiksoord begint met 4 weerme gezin. Die krijgen een pleertje wat groen en wat vee om te oelibjen. Zo gaan uiteindelijk 80.000 mensen in de landbouwkolonies leven. Hoe zwier dat weer, kun je nou vragen in een chat met onder andere de oprichter Johannes van den Bosch. Je kunt hem dus vragen stellen. Hij geeft ook antwoord, heel bijzonder. Maar het is toch al hartstikke een idee? Ja, we hebben wifi tot in de hemel weten aan te leggen. Staat allemaal in het budget. Nee, is nog een gekheid. We hebben dat heel uitvoerig geprogrammeerd. Waardoor je echt het idee hebt van ik heb een gesprek. Het verhaal van de proefkolonies kan nou beter verteld worden. Zij is het doel van de maatschappij van weldadigheid. Nou, dat is voor ons verschorens belangrijk, want je laat een hele bijzondere geschiedenis. Maar de maatschappij van weldadigheid heeft het in al die jaren weten te vertellen hoe bijzonder dat is. Aan de slag. En dan zien we in de oude 24 hier wel een museum, maar ja, dat weer wel wat dateert. Heel erg leuk, vond ik interessant. Ik wist hier niet zoveel van. Dit lapje is toch veel te klein? Oh. Daar kunnen we nooit een broek van maken.